Je hebt de modder van in de wijn nadat het een paar dagen goed gegoten heeft. Pikzwart, maar genadig. Gladdig bovenaan, hard dronder. Perfecte modder om met een aanloop lang en ver op te glijden. Je hebt de modder van naast het vijvertje. Dikke, vette modder, zonder genade. Modder die uw benen naar beneden zuigt. Alsof er u vanuit de grond een monster bij uw enkels pakt. Je hebt de zware modder van de akkers in de winter, taaie modder, één grote zwarte kougom waar je u door moet ploegen met uw benen. Je hebt de fijne spatmodder van de plassen op de akkers, om u mee in te smeren, te versieren, van uzelf een indiaan van klei te maken. Mensen die niet met modder opgegroeid zijn, weten niet hoeveel soorten modder er bestaan. Asfaltmensen, betonmensen, makadammers, kortwoners. Ze hebben geen idee. Ik deed niets liever dan alle soorten modder te combineren, te mengen, te smeren, te kneden tot ik zelf volledig van modder was een ventje van klei. Soms stond ik zo bij de oven, helemaal in klei, in de hoop dat mijn moeder mij in die oven zou steken bij het brood en dat ze mij zou bakken. Maar het liefst van al liep ik de hele dag rond, de ene soort modder gaan mengen met de andere soort modder tot een nieuw soort modder en met die modder weer naar andere modder rennen. Alsof ik een penseel was dat met modder grote landschapsschilderijen maakte. Alsof ik een modderschilderij maakte op de manier van Jackson Pollock: wild en bezeten, woeste spatten verspreiden over de wereld. Verdoemen, dat was geestig.